belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een doosje eieren kost momenteel op Curaçao 4,88 gulden. Dat is een vastgestelde prijs, maar volgens minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, zal binnen enkele weken die prijs worden verhoogd naar 6,36 gulden. Dat is bedoeld om de kippenboeren op Curaçao wat steun te geven. Ze hebben het moeilijk omdat onder meer internationaal de prijs van kippenvoer flink is verhoogd. Rui Sandro Seintje zegt dat de prijsstijging is gebaseerd op een eigen onderzoek door de overheid. Voor het eerst in 20 jaar is een euro iets goedkoper dan een dollar. Normaal is een euro veel meer waard dan een dollar, maar sinds deze week is het bijna gelijk en is de europrijs zelfs iets onder de dollarprijs gegaan. Volgens de voorzitter van de Kamer van Koophandel van Curaçao, Billy Jonkheer, heeft dit zowel positieve als negatieve gevolgen voor Curaçao. Positief is dat prijzen nu voor ons in Europa lager zijn, dus we kunnen makkelijker importeren. Aan de andere kant is het voor Europese toeristen duurder om naar Curaçao te gaan. Wat precies de gevolgen zullen zijn van deze hoge dollarprijs is nog niet duidelijk, aldus Jonkheer. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het college Aruba Financieel Toezicht heeft gisteren aan de Rijksministerraad in Nederland geadviseerd een aanwijzing op te leggen aan Aruba. Volgens de voorzitter van het college Aruba Financieel Toezicht, Raymond Grades, moet Aruba harder werken om het begrotingstekort in 2020 zoveel mogelijk te beperken en vanaf volgend jaar meer doen om de schulden af te betalen. De hoge schuld van Aruba is al lange tijd zorg van het college Aruba Financieel Toezicht. Deze week werd bekend dat er uitgebreid forensisch onderzoek wordt gedaan naar de oorzaak van de brand in Pincho Garden aan de Cascoraweg. Er zijn uit Nederland forensisch deskundigen gekomen om te kijken hoe de brand precies is ontstaan. Puki Alberto, eigenaar van Pincho Garden, zegt vandaag in de Extra dat niet naar hem moet worden gekeken. Hij ontkent iets met de brand te hebben gehad en zegt dat hij ook geen enkel motief heeft om de zaak in brand te steken. Een schietpartij die op 20 maart van dit jaar heeft plaatsgevonden bij Emporio wordt voorlopig uitgesteld. Volgens het Openbaar Ministerie staan er 2 mannen terecht, een 22-jarige en een 29-jarige man. Zij worden ervan verdacht 4 mensen te hebben proberen dood te schieten. De zaak moet later worden behandeld omdat nog nader onderzoek nodig is. Volgens Anthony Codet van de partij CAM is er sprake van een exodus op Curaçao. Steeds meer mensen verlaten het eiland en schrijven zich uit bij Crunchy. Maar er is te weinig aandacht door de regering Pisas voor dit probleem, aldus Anthony Codet. Hij roept de regering op meer aandacht te besteden aan de sociale situatie op het eiland. Mooi nieuws voor de Curaçaose honkballer Sunairo Martina. Hij is geboren in Nederland, maar woont al sinds 2014 op Curaçao met zijn Curaçaose ouders. Hij heeft gisteren een contract ondertekend bij de New York Yankees. Hij hoopt daar zijn honkbalcarrière voor te kunnen zetten en het is een belangrijke stap voor de jonge honkballer. De waarde van 1 euro is inmiddels minder dan de waarde van een dollar. Dat is iets wat we heel lang niet hebben meegemaakt, maar wat betekent dat voor ons? Voor ons is het een beetje vervelend. 2 dingen kan gebeuren eigenlijk. Negatief, laten we zo zeggen. Het wordt duurder voor een Nederlandse of Europese toerist om hier vakantie te vieren. Dat betekent dat we kennelijk minder mensen zullen krijgen, want het is duurder geworden. En Nederlanders letten op de prijs. Nederlanders letten op de prijs. Die andere ook is investeringen uit Nederland. Of investeringen uit Europa. Het is duurder geworden dat ik een pand hier koop of iets gaat bouwen of zo.
Europees die hier in business willen doen. Dat zijn de negatieve effecten. Er zijn wel positieve effecten waar wat we importeren uit Europa is minder, is goedkoper, want de euro is hoger. Maar hoe erg het zal worden, dat weten we nog niet. Dat hebben we geen idee, maar we zullen het wel voelen, denk ik. Maar als het voor de Europeanen duurder wordt om naar Curaçao te komen, wordt het voor de Amerikanen goedkoper om hier te komen. Nee. Laat me het zo zeggen. Het is goedkoper voor een Amerikaan om nu vakantie te vieren in Europa dan hier in het Caribisch gebied. Dus ze hoeven niet in het Caribe te blijven, ze kunnen over de hele wereld. Ja, dat betekent dat je krijgt meer Amerikanen gaan nu, gedurende de zomer is dat de grootste, de meest belangrijkste destinatie is Europa voor Amerikanen. Nu krijg je dat meer Amerikanen zeggen, luister, ik kom niet naar het Caribisch gebied, ik ga nu naar Europa om vakantie te vieren. Naast de euro is de pond ook heel laag geworden tegenover de dollar. De yen ook. Zo, de dollar is heel sterk wereldwijd geworden. En is dat iets waar we gewoon moeten afwachten hoe het zich gaat ontwikkelen of kunnen we iets doen? Ja, we kunnen niet veel doen. Het heeft te maken met wat in de wereld gebeurt. We zijn een kleine stipje in de wereld. Het is belangrijk dat wij als de gulden aan de dollar is aangebonden. Maar ik zie dat niet veranderen. En soms heb je positieve effecten, soms heb je negatieve effecten. Je kan niks eraan doen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.